Honderden mensen staan aan het begin van de middag te wachten op de SKS-kampioenen. Die komen al heel nevens traditie, maar hadden een eigen snekerpan de stad invaren. Dat je hier al binnen, dat het zo'n impact heeft, dat wij zijn op het schutje altijd bezig met ons ding. En we leven helemaal in onze eigen wereld en dat het dan dit enthousiasme teweeg brengt, dat is voor u een prachtige warme douche om dat op deze manier te ervaren. Het waar speelde dit hier een grote rol. Een paar keer moest het zielen zelfs af zijn worden. Maar na 2 weken zielen op het Frieske wetter, lukt snits uiteindelijk aan de langste eind. Nou ja, dat is geweldig natuurlijk. Ik geloof dat het een 6e keer is. Dus het is fantastisch dat dit weer mooi maken moet emotioneel. Geweldig. Als je zus hoeveel mensen langs de kant en het begint al op het einde al de vlaggen binnen en mensen. Prachtig, prachtig. Het is voor skipper Douwe Visser alweer de 6e keer dat hij de titel binnenhelpt. Dit gebeurt je maar een paar keer in je leven en als je dan weer zo'n hier hebben dat alles mooi rint, dat je gelukje een beetje mooi hebben en een leuke ploeg, dan ben je topje en daar moet je van genieten. De winnaars krijgen bij de huldiging onder oren een cheque en een doos drank.